Hallo. Ik wil je weten wat het jaft, wanneer het 4:45 was. En die weet, die wil je gaan en dan zal naar schwinnen, alles er een extra doen, een hof beslapen, en weet niet wat alles. Er zijn allemaal 15 minuten tijd. Ze hebben den hof beslapen. En die obere, die wil je klok 5 naar huis en extra toolen wel er niet. Zo dan, daar willen we ons best einfach maar een beetje spouden. Oké, daar hebben we ons een beurt daar. Okay, here we go. We'll be next up start. Okay. Ja, wanneer wir nicht wel extra tun, dann sparen wir uns bloß ein bisschen. Struckel auf Manitoba. Naja, de klok is 5 en mama vond je rots. Zij had de schenkefleisch en schmoonvaart en frisse eerschappen gekaapt. Ik moet zijn uit een huis komen. Nu had je uitgeschoven. Uit de punch, klok 4. Waar we nog?